Buradan Trabzonspor'u taraftarlara şunu da söylemek istiyorum. Kendi kaleciniz Esteban Alvarez'in ağzı oynarken bir taraftarın ona saldırdığı zaman ona neler yaptığını ona neler yaptığını hakem ona kırmızı kart görünce takımını antrenörün takımını sağdan çektiğini ve ertesi gün sahaya giren taraftara 36 yıl ceza verildiğini ve oyunun kaldığı kalan yerden devam ettiğini ve oyuncunun da kırmızı kart cezasının geçerli olmadığını hepiniz biliyorsunuz. Bunu böylelikle size ifade etmek istiyorum. Futbol teröristi kupa maçını oynatmadı. Tribünden atlayan bir taraftar kaleciye saldırdı. Hakemse kaleciye kırmızı kart gösterdi. Saha iyice karıştı. Taraftar sahaya girdi, kaleciye saldırdı. Tekmeler havada uçuştu. Futbol sahalarında kavga bitmiyor. Bu kez on binlerce kişinin izlediği kupa maçında ortalık karıştı. Ev sahibi Ajax taraftarı bir kişi sahaya girdi ve kaleciye saldırdı. Kaleci de aynı şekilde karşılık verdi. Yere düşen taraftarı tekmeledi. Ortalık sakinleşince maçın hakemi kaleciye kırmızı kart gösterdi. Saha yine karıştı. Rakip teknik direktör takımını sahadan çekti. Die is flink te pakken, die heeft hem fors geraakt. Maar waar deze idioot nou vandaan komt, is me eerlijk gezegd een komtweetraasel. Maar als er ooit iemand voor zichzelf kan zorgen, dan is het wel de doelman van AZ. Die had geen hulp nodig van Supoosten om deze jongen gestrekt te krijgen. En dan moet je toch echt een goede huizen komen. Maar het is natuurlijk bespottelijk. En beslopen dat dit zomaar kan gebeuren. Want reken maar dat je toch schrikt. En dan ben ik heel benieuwd wat Nijhuis doet. Die staat met rood in zijn handen en die stuurt de dommel weg. En dan moet hij oppassen, Nijhuis, dat hij niet alsnog ruzie met die dommel krijgt. Maar dit is echt te gek geworden. Dit kan niet waar zijn, wat hier gebeurt. Dit kan niet waar zijn. Ook al zou het misschien, zeg ik, want ik neem aan dat hij juist dit niet zelf bedenkt, volgens de spelregels kloppen. Maar gert van Beek, die kapt ermee. Die is ermee klaar. Wij stoppen ermee, zegt hij. Zoek het maar uit met de terugcommissie. tot ziens, bedankt. Maar wij zijn weg. En eerlijk gezegd, ik kan hem geen ongelijk geven. Verbeek is klaar. Ik denk dat deze wedstrijd erop zit na 38 minuten voetbal. Door één idioot die het voor een kleine 35.000 mensen vergaalt. Daar stoppen we een beetje zegt Verbeek. Dan beginnen we maar vandaag aan de winterstop. Dan weer een paar dagen eerder.